Hier komt aanst het verkeer naar het centrum van Ljouwertlands, onder het Van Haringsmakanaal terug. Het nieuwe Margaretha Celle aquaduct is joerd voor de helte aan. Wilst hier nog maar wetten boaten wordt, gaat het werk onder de voeten van de baan gewoon terug. Het water is joerd in de bak hier. Dan kan na een week het scheepvaartverkeer weer heen. Nou, en dan kunnen we daarna de andere helft aan de andere kant van het kanaal maatje. En dan kun je hier de wand tussenuit en dan kun je hier haast onder terug. Op het stuit is dit de eind van de tunnel. Dit is dezelfde morgen van Boppen aan. In 2 dagen rint de bak vol met water. Dan wordt de orenkant van het kanaal droeglijn. En daarna kan daaronder een tunnel online worden. Een ingewikkelde operatie die tot nota haast heel neffen schema rint. Dat is altijd wel iets waar je even bij wezen moet. Want infrastructuur, aquaducten, dieken, dat komt heel precies. Heel dal wanneer je bij wetter beginnen te bouwen. Dus we hebben daar eens goed tarret en we rennen op schema. Zodat in december de heek, westelijk Iffelswaai, goed in gebruik genomen worden kan. Voordat de webboten doorheen varen, hadden Ben van basisschool uit Boksum en Duinem nog wat bijzonders in de nieuwe boeien van het Van Haringsmakanaal stoppen. Kokers en dan mocht iedereen zijn wens opschrijven. En wat wie die wens? Dat alle oude meisken over 100 jaar in een vliegende scootmobiel maaien. Als alles lieke soepel giet als bij de eerste helte van de bouw, dan rieden de eerste auto's in december onder het kanaal terug.